Van de morgen om 6 uur begint het werk in de snitsernijbouwwijk Tinga en in een mum van tijd staan de eerste huizen er. Als het gaat zoals het nou gaat en het waarwerk het wat mooi, dan geven we ervan uit dat ze morgen hier alle 20 staan. Dus ze ben van tevoren helemaal in elkaar zetten. Ze ben ik helemaal opgebouwd, inclusief keuken, badkamer, toilet, tegels. De Heijmanswan had 12 verdiepings en 40 kantenmeter om in te wijnen. Het verzocht in een valet. We hebben deze woningen geplaatst omdat er behoorlijke druk is op de woningmarkt in Sneek. En we hadden ook een opgave om statushouders te plaatsen. Dus samen met de gemeente hebben we gezocht naar de snelste manier. En dat was gewoon door deze woning, door tijdelijke huisvesting te realiseren. Want dit is een wijk waar veel gaat veranderen. Dus door deze woningen nu te plaatsen krijg je ook een beetje een boost in de wijk. En na 10 jaar halen wij deze woningen weer weg. En dan kunnen ze in de oorsbroek worden om de wenningneet om te pakken. En met een efficiënte logistiek binnen ze samen te plak. Ze worden nou plaatst. De meterkast die is verder al helemaal inrichten. Wat er nou straks nog gebeuren moet, dat is eigenlijk de nutsvoorzieningen. Zoals we het nemen. Water, elektra, er zit geen gas op, waardoor alles maar elektrisch. En de kaai. En dan komen je 20 uur te staan, nou echt in recordtijd. Dit is echt een recordtijd, ja. 10 van de 20 wenningen binnen vervlechtelingen met een verblijfstatus. De rest is bedoeld voor mensen die op zoek zijn naar een lietse, betaalbare rente. De ver hier begint met kwarten.